Met een nieuw beeld op de rotonde, vlakbij het ruitercomplex van Stal Hendricks in Kessel, streden springruiters het afgelopen weekend op de prijzen bij Jumping Pelen Maas. Het paardensportevenement is de afgelopen jaren uitgegroeid tot een belangrijk begrip in de regio. Zeker nu de nationale ruiterwedstrijden van de kalender verdwijnen en er steeds meer internationale wedstrijden voor in de plaats komen. We hebben er extra voor gekozen om het nationaal te houden, want dan is het toch een beetje de kosten drukken. Internationaal kost toch een stuk meer geld. Dus wij hebben ervoor gekozen om het nationaal te houden. En ik moet zeggen dat ons dat heel goed bevalt en dat we dat nog niet willen veranderen. En financieel is het mogelijk, maar de goede mensen om de geer hebben. En ik denk dat het bij ons is gelukt. Pelen Maas voorziet in een fantastische wedstrijd waar alle mensen hier uit de regio en uit de landen graag naartoe komen. Het is een opleidingsfase voor paarden. Het is ook een nationaal concours met een internationale allure. En we willen ook een beetje terug doen naar die mensen die allemaal die paarden hier bij ons zien. En het wordt enorm gedragen in de regio en dat vinden wij ook mooi. En wij voelen ons vereerd voor dit te mogen organiseren. Zaterdagavond werd er door 46 ruiters gestreden om de grote prijs, waaronder 14 ruiters uit Pelen Maas. Zo deden Lauren Hester uit Baarlo, Michel en Timothy Hendricks en Pieter Keunen mee aan de wedstrijd. We hebben topruiters in onze nabijheid, de gebroeders van Asten, Henk van den Broek, Leon Thijssen, de jongens Hendricks en ik vergeet er nog heel veel. En ik mag best eigenlijk wel zeggen dat deze hoek een van de belangrijkste paardencentra's is in de wereld. 11 ruiters bleven over voor de barrage. Jody van Gerven uit Limburg legde het parcours foutloos af. En daarmee won ze met haar paard Tantalus de grote prijs van Jumping Pelen Maas. En nou gaat het achteraf hier in Kessel, dames en heren. Laat nu horen. Ik moet zeggen, dat zat ik nou eigenlijk, dit zomerseizoen heb ik eigenlijk echt downs gehad. En dit is eigenlijk mijn eerste overwinning weer, dus ik denk dat het nou weer voor mij open gaat. Dus je bent nu dus goed en je aan het voorbereiden voor straks de internationale wedstrijd in november in het MEC in Maastricht? Ja, dat gaat wel in mijn planning staan. Ja. En daarvoor moeten we eerst nog goed trainen en een paar mooie wedstrijden in het buitenland rijden om zo tot het MEC in Maastricht dit jaar te komen. Petronella Andersson, rijdend voor Stal Hendricks uit Kessel, behaalde de tweede plaats. De derde plaats was voor Matthijs van Asten uit IJsselstein. Tussen einde